Hallo allemaal. Hallo. Mooi weer, hè? Ja, ik ben aan de koffie. En ik heb daar Rocky Road bij. Nou, dat wil je dus niet weten, hoe lekker dat is. Die koop ik bij de Spar. Ja, ik zeg het maar even. Nou, het is heel mooi weer. Het is zondag. En ik ben naar de kerk geweest vanmorgen. Ja, dat is ook wel een beetje een dingetje. Ik kan niet meer zo goed zingen. Ja, ik wil niet zeggen dat ik vroeger nou zo goed kon zingen. Maar wel beter dan nu. Ja, het is vervelend hoor. Want mijn stem gaat achteruit. Nou weet ik niet of dat helemaal synchroon loopt met het feit dat ik een poosje terug ben begonnen met zo nu en dan een sigaret roken. Dat weet ik eigenlijk niet of dat echt gelijk opgaat. Maar het is wel vervelend dat het zo is. Want dan zit ik in het zangkoor en dan ben ik tenor. Maar we hebben maar één tenor. Ik ben de enige tenor. En ja, het gaat nergens over natuurlijk. En het zingen, dat is dan sommige liederen, best wel veel liedjes die ik bij zingen, moet de tenor wel een beetje uitkomen. Zeg maar, dan heeft hij een soort van. Ja, nou ja, dat zo'n lied is een stuk minder mooi als die tenorpartij niet goed hoorbaar is. Zo moet ik het zeggen. Maar ja, omdat ik zo onzeker ben geworden over mijn stem, dat hij zo slecht klinkt, veel minder goed in ieder geval. Jongens, hallo! Ja, die honden gaan altijd spelen. Als ik aan het praten ga, dan denken die honden, nou, hij is gezellig aan het praten, gaan wij spelen. Ik weet niet of jullie dat zien kunnen, maar dat zijn dan heel met tweeën. Ik vind het gezellig als ik tegen jullie aan het kletsen ben. Maar ja, nou ja, dus het is een beetje, dat is dan zo'n dingetje dat ik dan na afloop altijd contemplatief over de kerkdienst nadenk. Maar dan niet eens over wat er gezegd is, maar echt heel erg van, oh, wat heb ik slecht gezongen. Wel triest natuurlijk. Even zo vrolijk. Hier, ik heb een egeltje gevonden. Wacht even. Ja. Een egeltje. Een egeltje. En die vond ik. En nou, er was markeerde niks aan. Die stonk ook niet vies of zo. Die rook niet ergens naar. En oh, wacht even. Er gaat een Volvo langs. Oh nee. Nou ja. Soms. Nou, dus ik denk. Ja. Dat ik zit voor het raam. Dus ik denk dat egeltje dat lag buiten. Ik dacht eerst van wat is dat? Wat een leuk pluche ding. En daar hebben die honden dat om. Ah, pak hem maar. Om mee te spelen. Leuk, hè? Ja. Nou ja, dus dat is het een beetje vandaag. Nou, ik hoop dat jullie allemaal een leuke dag hebben. Dat je wat leuks gaat doen. En ik ga nog een beetje nadenken over dat zingen. Misschien moet ik ook stemoefeningen gaan doen. Misschien moet ik ook gewoon helemaal niet meer roken. Maar ja, ik rook bijna niet, hoor. Dat is echt zo nu dan een sigaret. Echt misschien één op een dag. Of zo. Twee misschien. Maar dat echt als stress releaser. Ja. Ja, weten jullie wat dat is? Nou, dat heb ik wel nodig. Echt nodig. Maar nu zit ik lekker met mijn kopje koffie en met mijn Rocky Road, nogmaals, bij de Spar. En dan heb ik dat niet nodig, een sigaret. Want ik vind het eigenlijk maar een gore gewoonte. Maar ja, ik vind het toch wel soms heel lekker om een sigaretje te roken. Dat kan heel, ja, heel ontspannend kan dat werken. Nou. Oh, dit is zo lekker, hè? Dat is bijna. Oh. Net zo lekker. Nou, jongens, allemaal nog een fijne dag. En maak er wat van vandaag.